Genomineerd voor de ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2014 en de felbegeerde Bonifatiusbokaal. Bakkerij Eddy de Jong uit de Westreen en Dokkum. Ik ben Eddy de Jong. En ik ben Hessie de Jong. Together runnen we met onze tweelingzwan Willem en Roelof Eddy de Jong, de echte bakker in de Westreen. En sinds 2007 hebben we ook een winkel in Dokkum. En nog 10 personeelsleden helpen u erbij om het al gekleed te krijgen. Het maakt het dus uniek dat we een van de oudste bedrijven van de Westreen binnen. En dat we de fakkel binnenkort overdragen aan een vierde generatie. Dat ben dus bij de Zwan. En staat door de bloede traditie, gewoonten en ook uw recepten in je hand. Waardoor uit uw producten eigenlijk constante kwaliteit en constante smaak hebben. En dat vind ik vrij uniek. We onderscheiden dus ook nog terug dat we zelf ijs maken hier in de bakkerij in de Westreen. En we verkopen dat in de winkel in Dokkum. Ik hebben daar een mooi groot terras waar we ook koffie serveren met lekker gebak en warme broodjes. We houden workshops en we hebben ook nog de jaarlijkse squalontbijten waar de hele protte squalenbandjes ook nog lekker van genieten kunnen. Het gaat is heel goed in Noordoost-Friesland omdat u het zeer lezen. We vielen precies om wat de klant wil. Uw bedrijf staat midden in de samenleving van deze streek. Alsjeblieft. We moeten de prijs winnen omdat we 24 uur per dag per etmaal in touw binnen om het spul klaar te krijgen. Mijn vrouw staat 8 tot 10 uur in de winkel. Ik werk nachts 12 uur in de bakkerij en het gaat gewoon terug. De winkel in Dokkum had het beste naar ons boven hellen. Troch uw enthousiasme, troch uw kriek, is dat de oersleen op ons jongens. En daardoor winnen we deze prijs.